Ik zeg je met de beeldse versies. Dan moet je niet denken dat de dat die staat, dat hij weer een geweldige zanger staat, want zo is het nou even, dat valt teugen hoor. Maar het is zo, dat hoort er even bij. Je zit op de veel klasse. Dit is stel. Zo beter, het is goed te verstaan, maar het gaat om de tekst, met klappen. Niet om het zingen. Oké. Het eerste nummer is het aardig in Schelpje. Dat is het water van het beeld. En ja, niet om hier een lange story van te maken, maar de tekst is geschreven door het moment, dat is wel bijzonder, want ik ben al 95, maar toen was het nog 90, 85. Maar het gaat over het beeld, dus dit wordt een hele goed. Besneden staan en ik nu overland. In de verte verstelling en de vriend aan de kant. En ik wil keren naar die andere kant. Luid aan die voeten, het mooie beeldse land. Zijn is de graven, het winter bekleed. De dieken, de klanken, het volk schreeuwt en zang. Vrede ruststaat is, daaronder aan het licht. Streppende vleugel, de stilte muziek. Het wildste steen, er is nog ruimte en het leven je zon. Het zie de droom van de mooie wildste droom. Ach, op de steek ik staan en de lange boord. Dat zie ik achter de vissen van de west vermoord. En achter de zin, dat vindt er stonden de mannen, die werkten in het schrift. Ze willen niet vergeten, wat dat zwarte hand. Dat zien wij het tegenstand, de schrik en de stand. Maar ik de historie van die goede afvliegt. Want iedereen eerste is het beeldse lied. Adem in schelpen, lang liefde zijn. Weer in de zichten, het beeldse steen. Er is nog liefde en het liefde is zon. Met zeven dromen van de mooie beeldse droom. Adem in schelpen, lang liefde zijn. Weer in de zichten, het beeldse steen. Er is nog liefde en het liefde is zon. Met zeven dromen
de mooie wilde bloem. Het zielen van de mooie wilde bloem. Bedankt. Mensen, welkom allemaal. Welkom in de talentuin. Welkom in het land van taal. Welkom in men. Ja, en taal, zeggen ze, is trouwen. En daarom een men. En tweetalig is nog veel beter. En daarom is een men met twee keer een hoofdletter M. Dat is de bedoeling. In de krant staat dat het terecht is dat het beeld het eerst beginnen maakt. En daar binnen wij zelf ontzettend trots op. Dat wij hier de spitsorbiten maken. En daarom zullen wij net nou niet op stinkende wijze door van hier overdag een hele mooie overdag te geven. Ik hoop een klein beetje dat het achteraan ook een beetje stil blijft, want rumoer is vervelend, dus aan je luisteren nummer, klaar op zoek naar een ander plakje, maar dan hier niet. Ik ben er streng in, sorry dat ik zeg. Dus de hele week staat hier in het teken van het beeld. Het beeld die verteugen wordt elke overdag hier wacht. Het zijn zang, het zijn verhalen, het zijn mooie stikken en dat gebeurt de hele week tussen 3 en tussen 5 uur. En de stichting Ons Beeld Eigen, die heeft voor deze overdag een heel mooi programma samengesteld. In andere zet nog zeggen. Muziek, zang, mooie verhalen, gedicht. Ik zou zeggen, voor elk wat wilt. Wij proberen een beetje het tijdschema aan te houden, daarom niet verhaal naar het niet aan te lang. Je hebt trekt voor Steven Pro, die heeft even voor ons gesproken. Die kondig ik straks net al een paar keer aan en die sprook elke keer een verhaal op dat wij weer iets gehad hebben. Straks daar hierover. Ja, en dan komt nummer 1. De Nestor van overdag, die maakt weer beginnen. En Klaas Oosterdag is de man. Die is hier voor het beeld de spitsorbit te maken. Hij heeft jaren boer geweest aan oude diep. Boer. Weer al zeggen, ik ben zo op de vraag. Is zo goed? Mooi. Peter, je moet er maar verstaan kennen, want dan heb ik niet voor. Mooi. Klaas Oosterdag zult de spitsorbiten. Het jarenbouwboer geweest op oude diep. En die heeft een hobby en dat is het verzamelen van eertelbakwassen. En dan zijn eertelbakwassen, wat is dat nou? Dat is bakken met een wassen op zit. Graag even stilte erachter en keer even, ik zeg het maar 1 keer. Stil. Mooi. Bakjes naam nog staan. Het naam nog staan van boeren. Het naam nog staan van de dieren. En al die bakjes die hebben een verhaal. En als wij dan al die bakjes de handen zouden hebben gedaan, nou dan waren we hier morgen, dat doen we dus niet. We hebben er een stukje uitgehaald en ik vraag het een mooiste verhaal bij ons staan. Ik zou zeggen, de spitsorbiter, de Klaas Oosterdag, hier is die verhaal.
met een